Opel Garage Geurts in Genk staat bekend als een garage die klantvriendelijkheid hoog in het vaandel draagt. Je kan er terecht voor een uitgebreid gamma gloednieuwe persoons- en bedrijfswagens. Uiteraard aan zeer gunstige prijs-kwaliteit verhouding. Garage Geurts is een familiezaak en al vele jaren een gevestigde waarde in Limburg. Ook als je op zoek bent naar een jonge tweedehandswagen, kan je bij Geurts Car Center terecht. Het bedrijf heeft een uitgebreid gamma occasies, gaande van kleine stadswagens en middenklassers tot grote gezinswagens, SUV's en zelfs sportwagens. Voor elk wat wils en voor ieders budget. Trouwens, sinds kort zijn we uitgebreid tot de grootste showroom voor tweedehandswagens in Limburg, om onze klanten ook beter te kunnen dienen. De aankoop van een tweedehandswagen is een belangrijke beslissing. Bij Geurts helpen de vakmensen je graag met het maken van de juiste keuze. Wat betreft bedrijfswagens bieden wij onze klanten een uitgebreid gamma uit voorraad leverbaar. Ook voor deze wagens hebben wij geschoold personeel. Deze Vivaro heeft 2 zitplaatsen in plaats van een bank met 3 zitplaatsen. Heeft je wagen een onderhoud nodig of heb je een ongelukje gehad? Ook dan kan je bij Geurts Car Center terecht. In de werkplaats of de carrosserieafdeling onderhouden en herstellen de medewerkers van Geurts met de glimlach alle merken. Kiezen voor Geurts Car Center in Genk is kiezen voor jarenlang rijplezier.